bati. Hij zei tegen mij, klop. Era bisa mi busca. Hij zei tegen mij, zoek. Also si mi bati busca, En als ik klop en zoek, Dios tem coisa para mim. dan Amen. moet de Heer het voor mij doen. Amen. Aí me que be papel de um servidor voluntário de En Dios. vandaag ga ik het hebben over een willige dienstknecht. Een vrijwillige dienst. Een vrijwillige dienst. Ele wordt bendicionado. Amen. Die zal gezegend worden. Então nós andamos mira, bem encorajado sangue we. Ik ga jullie vandaag bemoedigen. Mino que be repreender we sang, Ik wil jullie niet gaan vermanen, pero nós be encorajado sang. maar wij gaan jullie bemoedigen. Para sobra, servidor de Dios, Want een dienstknecht van God tu weet que progressar. is iemand die vooruit gaat. So Dios ha permitido nos en su palabra Want God heeft ons in zijn woord beloofd que lo bendicionar dat nos. hij ons zal zegenen. Sí, Dios que bendicionar semilla de Abraham. God wil het zaad van Abraham zegenen. Y nos de semilla de Abraham. En wij zijn het zaad van Abraham. Dios que bendicionar su pueblo. En God wil zijn volk zegenen. El pueblo de Dios, el pueblo de Israel. Het volk van God is het volk van Israël. Anto nos de Israel espiritual. En wij zijn de geestelijke Israël. Que me nos tambeta el pueblo de Dios. Dus wij zijn Amen. ook het volk van God. Amen. Dios que bendicionar Dus nos. God wil ons ook zegenen. Amen. Me que para nos wat dat diz wat nós erbij. Sim. Banda in Juan 8 versículo 36. Laten we in Johannes 8 vers 35 gaan. Esta bisa lo siguiente. Pensei se eu assim vosso liber, de verdade vosso tal liber. Amen. Als u door de Zoon van God wordt bevrijd, zult u werkelijk vrij zijn. Se nós acorda, 2 semanas passadas, nossa papia over die Als jullie nog herinneren, 2 weken terug hebben we het gehad over Fabelmes, je Lampinan Cindy, lendenen omgorden en Lampinan je Cindy. lampen aan. Sim? Esse estava te local que papia 2 semanas passadas. Doch, we hadden het Staat 2 akkoord, weken toch? terug daarover. Ponemos de posição para trás. Bota Fabelmes, ponemos de posição para trás. Je stelt jezelf zo op om te kunnen werken met je lendenen omgord en de lichten aan, lamp aan. Nós assim, nós ponemos nos pés em posição para servir de casa de Deus. We hebben dat gedaan. We hebben ons gepositioneerd om te dienen in het huis van God. Nós servir solamente de casa de Deus, pero servir tour. Niet alleen in het huis van God, maar iedereen. Cristo bisa se boque vira grande. Dus als je groot wil zijn, boque servir tour, toch? moet je iedereen dienen. E te lo que Cristo Jesus bisa. Dat is wat Christus Jezus gezegd heeft. Semana passada, Afgelopen week nós atende que nós precisa preparar. hebben we gehoord dat wij gereed moeten zijn. Nós precisa arrepentir. We moeten berouw hebben van onze zonde. Quebra com picar. Afbreken met de zonde. Quebra com passado. Afbreken met het verleden. Quebra com tudo o qual te estroba nós de progressar. Afbreken met alles wat ons verhindert om vooruit te gaan. Então, nós quebra nang também. En we hebben dit ook allemaal verbroken. Se vo arrepentir verdade semana passada, Als je werkelijk berouw hebt gehad afgelopen week, va desasir tudo o qual te estrobava. heb je afgedaan met alles wat je verhindert. No momento que ora, tem momento para nós seguir cana vai adiante, En dan is nu het moment om verder vooruit te gaan. para nós seguir progressar. Om zo vooruit te blijven Então, gaan. ave, me devemos passar conosco progressar. En vandaag ga ik jullie laten zien hoe we vooruit kunnen. Deus está dando nos mais promessa para progressar. God geeft ons zo ontzettend veel beloftes om vooruit te gaan. Para Isaías 43. Se nós tiver. Amém. Isaías 43 versículo 18. Esta bisa, não recordar e costan de antes, ni queda pensar riba costan com a paz acaba. Sim, Deus não recordar e costan de antes, ni queda pensar riba costan com a paz acaba. Dus blijf niet denken aan hetgeen dat vroeger gebeurd is of hetgeen al voorbij is. Você imaginava se você tem problema, Je moet je voorstellen wanneer je een probleem hebt. então o problema tem para solucionar, toch? En problemen zijn er om opgelost te kunnen worden. Pero ora nós queremos que nós solucionar o problema, Maar wanneer wij denken dat we het probleem oplossen, nós não solucionar o problema. lossen we het niet op. O problema está querendo existir. Want het probleem blijft bestaan. O problema está querendo parar, caminhar aí Het probleem blijft staan waar die is. Lo que nós está assim, Wat wij doen como gente, als mens, nós está braço o problema. wij omhelzen het probleem. Nós está cair cinta onde que Wij problema. gaan samen zitten met het probleem. Nós está querendo cinta ding problema. We blijven in het probleem zitten. Nós não está move feio problema. We bewegen niet of stappen niet uit het probleem.
Un cristiano tu vende que move, vende que progressar. Een christen is iemand die beweegt, die vooruit Want gaat. queda sinta dingen problema. Die blijft niet in de problemen Want zitten. queda marra dingen problema. Je blijft niet gebonden in het Que probleem. ben tanifica que nós cinco move baila que problema. Dus dat betekent dat wij vooruit moeten en het probleem achter moeten laten. Passou o problema ta queda. Want het probleem blijft E não te solucionar. en het lost niet op. Pero se você abandonar o problema, Maar als je het probleem achterwege laat, ori bota libo de problema. dan ben je vrij van het probleem. E te trai bolomba, toch? Het is achter je rug, of niet? A você boque da corda constant. Als jij constant ernaar blijft Que da denken, corda ribe problema. Je Problema blijft que te het- traz de bolomba. je blijft te kost denken die eraan passado, wat al achter de rug is, E wat het in cosco het passado verleden is. 20, 30, 40 anos passar. Hetgeen je 20, 30, 40 jaar geleden is E cosco overkomen. passava iera. Dat ding dat je gisteren is E overkomen. cosco passava o rato passai. Hetgeen dat zo net is overkomen. Se boque da corda ribe coisa. Als je eraan blijft denken, Bota que da de problema, toch? dan blijf je in het probleem. Deus te bisa no sinanang, e te bisa no recordar e costan di antes. Ni queda pensa ribe costan qua passa caba, toch? Gedenk der vorige dingen niet en overleg de oude dingen niet. Pa kiko Deus te bisa no se cosa. Waarom zegt God dit tegen ons? Pa sobra, cada biaco nos conta um de problema, Want elke keer als we over het probleem praten of iemand ervan vertellen, nós te volver ribe ba problema trobe. herleven we het probleem nogmaals. Cada biaco mi volve corda ribe problema, Elke keer als ik weer aan het probleem denk, mi te corda e momento que cosa sucede. dan denk ik weer aan het moment wanneer het gebeurd is. E dolor, De pijn, e frustração, de frustratie, e rabia, de woede, sim, e amargura que te lanta. de verbitterheid die opkomt. Te bisa Deus te bisa nos. Daarom zegt God No tegen ons, recordar costan di antes. herdenk die oude dingen niet meer. Daga nos sigi kana bai. Laten we vooruitlopen. Laganang. Laat ze achter. Amen. Ora não tem importância que o problema. Dat maakt mij niet uit wat je probleem is, Pa sobra a me a palavra de Deus. want ik heb het woord van God. Que me se bisami no recordar costan di antes mas, Dus als hij tegen mij zegt om die oude dingen niet te herdenken, costan di passado, de dingen van het verleden, a me te recordar na mas. dan denk ik ook niet meer aan ze. Era bisami, pen, tabo carga na ribeje. Hij heeft gezegd, leg je lasten bij hem neer. Toma, su yugo kuta licht e fácil. Neem zijn juk die licht en makkelijk is. Que men, Dus, kiko met yung que problema? wat moet ik dan doen met het probleem? Ben te ribeje no. Tende. Luister. E kiko balaga atrás. Balaga atrás. Trabalho. Wat heb je achtergelaten? Een baan Tu tá frustrado in je. waar je gefrustreerd in was? Balaga atrás. Pleito. Je hebt een ruzie, Entre amistad, não? een meningsverschil tussen vrienden, Pleito de família. ruzie binnen het gezin. Balaga atrás. Caminha botat in debe. Je hebt achtergelaten waar je schulden had. Anto bono por asalefo. Je kon er niet uitkomen. Kiko te problema. Wat is het probleem? Uma lesa. Een ziekte Como no que sana de je. waar je maar niet van geneest. Passobra. Bota bloqueia da corda. Continuação. Omdat je steeds blijft denken dat er geen genezing is. Bota querer em Deus. Geloof je in God? Você que pergunta, não? Weet je dat? Bota querer em Deus. Contra quem que boque. Weet je die vraag? Geloof je in God? Vraag Turlo dan niet. bisabo sim, te querer em Deus. Allen zullen tegen je zeggen: ja, ik geloof in Of God. casi tur, que bisa sida. Laat me zeggen, Alsof je bijna niet kon allemaal. keren tampoco. Want er zijn mensen die ook niet geloven. Peresaki. Maar dit, E pergunta aqui, bo conhecer Deus? deze vraag: ken je God? Então, e pergunta e hope ele não conteste. En veel mensen kunnen geen antwoord geven op Mas die turlo vraag. bisabo con anta querer em Deus. Want allen zeggen tegen je dat ze in God Pero geloven. não conhece Deus. Maar ze kennen God niet. Pero ami, abo, nós que de casa Deus, e Deus vivo, Deus altíssimo, e Jij- Deus que sentaremos trono altíssimo den cielo. Jij, ik, wij die hier zitten, de Allemachtige God, degene die op zijn troon zit. Nós sim conhece Deus. Wij kennen God wel. Amen. Se você querer, se você tem fé, Als je gelooft, als je geloof hebt, se você tem fé, não fé chiquito, fé grande. niet klein geloof, maar een groot geloof. Se você duda, En als je twijfelt, não receber nada. ontvang je niks. Se você tem fé, Als je geloof hebt, você querer. dan geloof je. Então, se você querer, En als je gelooft, Deus está se pabo. dan doet de Heere God het voor Então, je. você vai mirar também bem aqui, de En com je- Deus está se. En dan zul je zo meteen ook even zien waarom God dat doet. Laat me contribuir uma coisa, Laat me jullie wat vertellen. testemunho. Een getuigenis. E dele aqui,
Deze vinger. Ik moet er maar completo, bon? Ik zal je de hele hand laten Pas het zien. de middelste vinger. Want het is de middelvinger. Do ore portato sono come offensa. En misschien komt het beledigend over. E dede aqui Deze vinger, era eentje aqui atrás dan. die was hier erbovenop was die, Maar bij dokter? opgezwollen. Ik was naar de dokter gegaan. Dokter verdoof ik dos gua. Ik had 2 verdovingsprikken gekregen. Dokter a primeiro saka e contenido ginja. Hij had de inhoud van de zwelling eruit gedrukt. Era bisame metebus un second opinion. Era mandami bij een hospital. Hij had tegen mij gezegd dat hij een tweede opinie wilde hebben over het geval. Hij had hem naar het ziekenhuis doorverwezen. Inadang dokter inadang is unga controle, specialist inadang. De specialist, de arts daar die het had gecontroleerd, Adis di cobedede completo. die had besloten om in die hele vinger te gaan Si per mi baggeren. corpo tabata si dolokina. Per motivo similmente che era cobedede. Mijn hele lichaam aan deze kant deed pijn, alleen omdat hij in die vinger was gaan zitten. E capa ki so tabata te. Alleen de bovenkant, die was er. Tabata mira mi wesu nanga kinada. Je kon mijn botten zien. Okay? Ma tinge dolo no, era bisame sine che di come mi te kita bodede. Hij zei tegen mij, ik zal je vinger eraf moeten Dico amputeren. absolutamente no, tinge dolo Ik zei, in die pijn zei ik absoluut niet. Nalanta, Ik ben opgestaan, ma ko mi telefoon, ik heb mijn telefoon genomen, ma ya mi casa, ik heb mijn vrouw gebeld. ma bisele ku, mi no posture, so mi opi dolo, bi muslami. Ik zei, ik kan niet rijden, ik heb ontzettend veel pijn, kom me ophalen. Mi casa bi muskami, Mijn vrouw is me komen ophalen. ma bij back mi huisarts, Ik ben teruggegaan naar mijn huisarts. era spanta. Die was geschrokken. E di come no te saki ma pidi paasi. Hij zei, maar dat is niet wat ik gevraagd had om te doen. E di come te mandavo se con outro specialista. Hij zei, ik stuur je naar een andere specialist. Nossa bij outro specialista We zijn naar een andere specialist gegaan. e di nostra bamba handele. En die zei, we gaan het behandelen. Mi casa, Mijn vrouw ta umo e di fe. is een vrouw van geloof. Nos tour a noite, nos tabata ora pedede. Losse verband, verschonen, cambiare e ora pedede. Elke avond baden wij voor de vinger. Wij haalden het Sì, verband nos stasi weg oração. en gingen we bidden. Nossa ora pedede cresce back. We hadden gebeden dat die vinger weer opnieuw zou groeien. Wel, e dede a cresce back. Nou, die vinger is opnieuw gegroeid. Amen. E Dios di cielo, De God der hemelen, tabisabo pidi qualquer cosa in suo nome. die vraag hem wat dan ook in zijn naam. Si bota kere, Als je gelooft, ya botine. dan heb je het al. Miro mang na kami bisabo. Broeders en zusters, laat me je wat vertellen. Ora bo miro un dede cresce, Als je een vinger ziet groeien, kuta weso so tabata ting, dat eerst in eerste instantie alleen maar botten had, bo fe tingu cresce. moet je geloof groeien. Anto mi fe a cresce. En mijn geloof is Nos fe gegroeid. a cresce. Ons geloof is Tabi gegroeid. se mi ta kere din tulo qual ko bi ora, En daarom geloof ik in alles waarvoor ik bid. e tingu sosode. Dan moet het gebeuren. E tingu sosode. Het moet gebeuren. Paso ba Dios abisami pidi. En want de Heer heeft mij gezegd, vraag. Era bisami bati. Hij zei tegen mij, klop. Era bisami busca. Hij zei tegen mij, zoek. Also se mi bati busca, En als ik klop en zoek, Dios tingu asie pa mi. dan Amen. moet de Heer het voor mij doen. Amen. Mesmo coisa ta sia pa busang Op tate. dezelfde manier doet hij het ook voor jullie. Pero bo tingu kere, Maar je moet geloven o vai se tin fe. en je moet geloof hebben. Sin duda, Zonder te sin twijfelen. miedo. Zonder angst. Isaías 43, bang versículo 19. Jesaja 43 laten we naar 19 gaan. Versículo 19. Ja, vers 19. Sí, esta dice lo siguiente. Mira, mi tabayhasi algo novo. Ahora saki tabaysali na kla. Boso notari para esei, lo mitra un carretera den terra seco, rio nang den desierto. Dios tabayhasi algo novo de movida. God gaat iets nieuws doen in je leven. Bakibra ko trekos biyo nang. Je hebt verbroken met alles wat het oude is. Ora un producto kadukaki botasi ko ne. Wanneer een product vervallen is, wat doe je ermee? Bota bente a foto. Je gooit het weg, of niet? E costi passado en kaduka. Wat dat van het verleden, is het niet al vervallen? Ki botasi ke kos kaduka ei. Wat doe je met hetgeen dat vervallen is? Bota warde. Bewaar je het? Eta putri. Nee, het gaat verrotten. Era bira biyo. Het is al oud geworden. Bombose mas. Je kunt het niet meer Bente a gebruiken. fo. Gooi het nou weg. E costi passado ei. Hetgeen in het verleden gebeurd is, Qua kaduka. die vervallen is, Bente a fo. gooi het weg. Bonoti me stage mas. Ja. Pa sobra eta
caducar. Omdat het vervallen is. Eta bieu. Het is oud. Dios te permitime me também assim algo novo. God belooft mij dat hij iets nieuws gaat doen. Eta bisabo word be sarina kla. Hij zegt, nu zal het uitspruiten. Como pasi mira lo que Dios quer assim pabo? Como pasi mira lo que Dios quer assim pabo? Hoe kan je zien wat God voor je gaat doen? Ora bot in comunhão com ele. Wanneer je gemeenschap hebt met Ora bot hem. tem oração. Wanneer je in gebed bent. Ora bot tem sua casa. Wanneer je in zijn huis bent. Eta revelabo. Hij openbaart het je. Eta nabo visão nang novo. Hij geeft je nieuwe visioenen. Ideia nang novo. En nieuwe, Ideia nang novo. en nieuwe ideeën. Plan nang novo. Nieuwe plannen. Promete que costo so deba banha sa acaba. Voordat het gaat gebeuren ben je al erachter Você tá gekomen. anunciado nang. Want hij kondigt het al aan. Quando que era bawading Isaías 42, Laten we naar Jesaja 43 gaan. capítulo adelante, versículo 9. Eta bisa inanang, mira, e constante antes a passa, agora mita declarar cosang novo, prometo nang sarina kla, mita anunciar nang naboso. Tiki, eta ontkiemen nang modelante. Langzaam maar zeker ontkiemt hij ze voor je. Eta mostrabo nang adelante. Hij toont ze je van tevoren. Que men, Dus, recebi vision, als je een visioen hebt ontvangen, vision de Dios. een visie van God, Paso mo pa vision kunota de Dios want je tambe. kunt ook visioenen ontvangen die niet van God zijn. Pero vision de Dios, Maar een visioen van God, kiko botin quasi. wat moet je ermee doen? Que você não quer? Wat denken jullie? Começa a cana de vision, não? Begin te wandelen in die visioen. Você sabe que tem vision? Jordi biorato. Weet jullie wat een visioen is? Jesurato. Eventjes. Jordi te recebi vision de Dios. Amen. Jordi ontvangt een visioen van God. Que vision tá? Wat is de visie? Vision tá aqui na bom? De visioen is hier. Bota mira a realidade por delante. Je ziet de realiteit Bota voor je. mira exactamente kiko tá sucedendo no momento aí. Je ziet precies wat er op dat moment aan het gebeuren is. Dios tá ribabo ne vision. God leidt je tot die visioen. Eta mostraba a realidade. Hij toont je de Eta realiteit. bisabo tá aqui bom meseta. Hij zegt je, hier moet je zijn. Bimba. Nou, kom terug. Dios te ribabo de realidade que bota biba. God leidt je in de realiteit waarin je leeft. Anto eta bisabo botiu be cana by ne vision. En hij zegt je, je moet gaan lopen naar die visioen. Dank. Cana by ne vision. Planificar. Lopen naar die visioen. Como botou pa mais hopi costa em caminho. Dat je ontzettend veel dingen onderweg kan tegenkomen. Era primitivo, toch? Que te Hij- was costa novo, toch? Hij heeft je toch beloofd dat hij nieuwe dingen zal gaan doen? Ok. Botou pa algo em caminho. Als je iets onderweg tegenkomt, Que botin quase. wat moet je doen? Passou botou focus mas ribe vision. Want je focus moet op die visioen zijn. Bota passa sei arriba je, body je, bande je, lo que sea. Je gaat of erlangs, ernaast, eronder, erboven, wat dan ook. Se bota die focus se boven vision, Maar als je gefocust bent op die visioen, bora je no potende ruis. kan je oren geen geruis horen. Pa sobra, se botende ruis, dan ficar como bota desviar foi bo vision. Want als je het geruis gaat horen, dan betekent dat je afwijkt van die visioen. Dios te nabe vision, God geeft je de visioen. jaya bana te salu wende bisabo, la que nos pan por basia assim aqui. Van de andere kant komt iemand en zegt, hey, laten we het op die manier gaan proberen. No, Nee, ta ami Dios ne vision. het is mij die God de visioen heeft gegeven. Anto nos, Niet wij. que me não te escuchava. Me Dus- te seguir enfocar em vision. Dus ik luister niet naar jou, ik blijf me focussen op de visioen. Dios do ne casa que vision. God heeft dit huis een visioen gegeven. House of worship tem vision. House of Worship heeft een visie. Que me mostresse mi vision den house of Dus worship. ik kan niet met mijn eigen visie in House of Worship Eta komen. bira division. Dan wordt het een scheiding. Antior significa ko ame tingo bai. En dat betekent dat ik weg moet gaan. Paso bat tem vision den Want casa. er is één specifieke Nós visie ta in het huis. enfocar e be vision den En we zijn casa. gefocust op die visie van het huis. Então essa vision que Dios aduna. En dat is de visie die God gegeven heeft. Então nós te seguir com e vision. En we gaan door verder met die visie. Bangorato den Juan 4, Laten we even gaan naar Johannes 14. versículo 2. Liberdade, me tabisa boso. Es un querer en mí, e obra comita hasi, e tambe lo hasi, e obra más grande que sakinan e lo hasi. Paso me tabai ser que tata, e tu lo que poso pidi den mi nombre, e sei lo mi hasi. Pa e tata word glorificar den e you. Si boso pidi algo den mi nombre, lo mi hasi.
Ita bisa si bokere, esungu kere. Hij zegt, degene die gelooft, Pidi deng mi number, die vraagt in mijn naam, seilo miasi. dat zal ik doen. Pidi algo de mi number, Vraag iets in mijn naam, lo miasi. dan zal ik het doen. Ando sa kita petata worden glorificado. En dit is zodat de Vader verheerlijk kan Ita worden. bole puntravo. En ik vraag u nogmaals, Bota kere in Dios, gelooft u in God? botin fé in Dios, Geloof je? Heb je geloof in God? botin fé in a palavra. Heb je geloof in het woord? Si Cristo Jesus bisabo kostan kuma asiki, Als Jezus Christus tegen jou zegt, deze dingen die ik gedaan heb, kostan mucho mas grande que sakilo basi. nog grotere dingen zul jij doen. Bota kere ko por, Geloof jij dat het kan? no sta inang, Zijn we al daar? nos no te inang ainda. We zijn daar nog niet. So ngayon puntravo sa Cristo Jesus asi milagre. Nou moet je dit vragen. Jezus Christus heeft wonderen verricht. Si? Era contra de evangelio. Hij heeft het evangelie gedeeld. Era contra de amor de tata. Hij heeft verteld over de liefde van de Vader. Era sana ende. Hij heeft mensen genezen. Era libre ende. Hij heeft mensen vrijgezet. Era stima ende. Hij heeft mensen lief gehad. Era bij ne cruz pe ende. Hij was bereid naar het kruis te gaan voor de mens. Era lantene foi morto. Hij heeft mensen uit de doden doen opstaan. Era bis nos mucho mas grande nos lo asi. En hij heeft gezegd, nog grotere dingen zullen wij doen. Timia me pensa si Cristo lantene foi morto, di conosco po lantene foi morto. Soms denk ik, als Jezus Christus Será mensen uit de primitivos doden nos lo heeft sia doen toch? Que opgestaan. nos tinha que inang ainda. Dus wij moeten daar nog komen, want hij heeft het gezegd. Que men laga po fe crescer. Dus laat je geloof groeien. Laga po fe crescer de verdade. Laat je geloof werkelijk groeien. Tende papia feri po bobida. Spreek geloof uit over je leven. Papia feri po situação. Spreek geloof uit over je situatie. Qual situação que portar? Wat het ook mag zijn. Na casa, Thuis. dentro matrimônio, In je huwelijk. dentro família, In je gezin. dentro vida. In je leven. E situação que botim. Die situatie waar je mee Papia zit. fé, Spreek geloof mande uit. bai. En gebied het om weg te gaan. Se tu cosco botim com rainha. Als het iets is dat je moet No ontvangen. palque inimigo horta dibo. Hetgeen de vijand van je heeft Papia fé gestolen. e bisa tende, coisa que tá pertencendo a mim. Spreek het uit Inimigo en die zeg, Dios te coloca los luister peche. eens, dit behoort mij toe. De vijand moet het loslaten. Zie? Que men laga bo fé crescer Dus romano. laat je geloof groeien. Era bisa nós. Hij Se heeft nós ons gezegd, pedirem seu nome, Als we hem vragen in zijn naam, eta dona nós toch? geeft hij het aan ons. Elos siena no para nós, toch? Hij zal het voor ons doen. Que men diz para bo compreender com grande Cristo Jesus tá. Dit is zodat je begrijpt hoe groot Christus Jezus is. Que is promessa na nós tá. Wat zijn beloften aan ons zijn. Pita espera como tá worden encorajar. Ik hoop dat je bemoedigd wordt. Entende? Se botin visão com banha para negócio, Als je een visioen hebt gehad voor een bedrijf, não vai sinta guarda. ga niet zitten wachten. Começa a mover. Begin te bewegen. Pone o plano de papel. Zet je plan op papier. Entende? Portanto, zona orgulhoso of não? Misschien klinkt het trots of niet. Se vai visão para negócio, não? Als je een visioen hebt gehad om een bedrijf op te starten, Não vai buscar senha num banco. Aceita AMI. ga geen lening Met aanvragen bij de bank. Então começar chiquito. Dat ben florin. ik. Ik begin €1. klein, met 1 euro. Começar com €1. Ik begin met 1 Mas eu euro. explico você. Want ik Se ga você jullie sinta guarda 100, Want als je gaat wachten tot geld plan komt, eta. het is een plan. Então plan, En een plan, mientras tanto bontin 100, terwijl je E nog plan geen te geld para hebt, inanang. blijft het plan daar staan. Santana tem plan. De begraafplaats zit vol Mas met já plannen. opiende com plan. A moripai com um plan. Een heleboel mensen die Geen plan zijn in Santana. gestorven met hun plannen. Een heleboel plannen Nada liggen dos op de que plannen. begraafplaats. Niets is gebeurd met deze plannen. Pero, Maar se você começar a mover, als je begint te tem a bewegen visão. in die visie, E Deus lo provee, Pablo. zal de Heer voor jou voorzien. Deus lo provee. Zal de Heer, God zal Esse aí tá voorzien. minha fé. Dat is mijn geloof. Lá me mostra você. Laat me je wat. E diferença entre plan com visão. Het verschil tussen een plan en een visioen. E plan, você sinta guarda 100 bem. Het plan wacht je tot het geld komt. E visão, De visie você tem gente. heb je mensen Para nodig ajudar a carga visão. die je helpen die visioen dragen. Wat quanto ainda tem que tempo para ajudar a me carga com visão? Kijk hoeveel mensen er zijn om mij die visioen te helpen dragen. Único coisa como eu tenho quase, Het enige dat ik moet doen, convencebo jou que é overtuigen visão como eu tenho. van die visioen die ik heb. Para ajudar a me carregar. Zodat je me helpt om het te dragen. Então, bota mira coisa cana. En dan zul je zien hoe het gaat lopen.